Welkom bij weer een nieuwe aflevering van het programma No In. Het programma waarin we bij verschillende dorpen gaan om te zien hoe het er is. En de komende tijd gaan we bij verschillende Lietse dorpjes deel. En ik heb de vlag al mij, ik zal hem uithingen, want we zijn nu in Foutgem. De Mariakerke is het hart van Foutgem. En die wordt net alleen gebruikt als kerk, maar ook als dorpshuis. Nou, waar u daar nou alles over vertellen kan, dat is Grietje Tania. Goeie. Nou, goeie. Wat organiseren je hier al hier? Nou, onder andere broeken we het inderdaad als dorpshuis. We hebben feestjes van het dorp. We hebben altijd nacht, altijd even bij een bijeenkomst met z'n allen, na 12. Heel gezellig. En daarnaast broeken we ook van vergaderingen, van plaatselijke verenigingen. Vorig jaar bijvoorbeeld hebben we hier een jongen gehad met een groot filmdoek. En dan hebben we de film van Queen zien laten in het dorp. En dat was hartstikke leuk vanzelf, heel gezellig. Ja, echt een dorpshuis. En daarnaast wordt er dan ook nog wel gebruikt voor simmers, voor het kerkenpaard. Dan is er elke sneu ziepen. En dan kunnen mensen hier deel komen en de kerken bezien. Op dit moment is dat natuurlijk iets minder, maar wat is er verder nog bijzonder om deze kerk? Wat voor ons heel bijzonder is, dat Piet Paaltjes, dominee François Havensmiet, die 3 jaar dominee West had. En daar hebben we een Lietse uitstalling van in het kerken. En er komen altijd mensen simmers te zien wat hij preken had vroeger. En daar zijn wij wel heel erg blij mee, dat hij hier dus de West had. Hij is ons publiekstrekker eigenlijk wel wat. En nog kijk dat pelgrims direct terug te kennen. Hoe zit dat? Ja, dat hebben we sinds kwart ek. Wij ons kerken bij de Stichting Oude Frieske Kerken. En die hebben meer kerkjes en de kist dan sliepen. Het is een Lietse vergoeding op een veldbedje. Heel simpel, maar het moet wel van pelgrims wezen. Dus die mensen moet ik weten hoe het is om in een kerk heel basic te sliepen. Echt helemaal multifunctioneel natuurlijk. Ja, op dit moment hebben we een tentoonstelling. Kun je hem wel even zien laten? Kom maar even mee dan. Nou leuk, durven. Nou, goeie. Hoi. Wat is dit voor een mooie tentoonstelling? Ja, ik heb het plan opgevat om alle 26 vrouwen van Foutgem te schilderen. En ik ben dus bij iedereen langs geweest, op 2 na. En heb ik een portret van geschilderd. En toen ik ze neerzette gebeurde er nog een drama, want een van die portretten ging tussen de wand en de muur. En die zit daar dus blijvend achter, dus ik heb wel vast een nieuwe opzet gemaakt, dat is die meest linkse. En er staat dus ook een foto bij van een schilderij wat achter de muur is verdwenen. Dus die zit je nou achter en die... daar kom je nooit meer bij. Vereeuwigd in het kerken. Ja, het is net gemaakt. Dus. Maar het was heel erg leuk om te doen, want ik weet nu ook waar iedereen woont en hoe iedereen heet. Alle vrouwen van Foutgem staan dus portretteerd hier in het kerkje. En een van die vrouwen is Siska Dijkstra. Hoe is dat nou eigenlijk om Jessa te staan in het kerken? Nou ja, het is heel gezellig dat nou alle vrouwen je toch nog bij en komen kennen in deze coronatijd. Dat je al een beetje afstand van wil houden, dat je toch een beetje dat machinaal een idee hebt. En we zijn vorige week, waar het presenteerd, ben we omste de beurt, 2 bij 2. Kon iedereen komen om de schilderijen te bezien. En dan is een prijsvraag, kost het nummerke bij het passende schilderij. En zo zijn er 3 vrouwen die hun schilderij won. Ik zeg bij de neus omheen. Ja. Ja. Ik zeg het gelijk, ja. Dit is mooi leuk. Ja, ze had me wat flatteerd. Mijn griezen hier is hier blond worden, maar ze zei dat kan van het licht. Ja. Want hoe wie dat dan om portretteerd te worden? Ja, we hoeden er net voor te zitten. Ze is bij iedereen thuis geweest en daar had ze foto's maken en filmpjes. En daarna had zij thuis dan eigenlijk in heel rap tempo al die schilderijen opzetten. Want het weer in 2 maanden of zo weer dit kleren. Alle 26 vrouwen, dus dat vind ik een heel rap tempo. Nou, goeie. Ja, goeie. Je zie je mooi even.
Je ben je hier in Foutgem? Wij zijn standvastig inwoners van Foutgem. Ja. En hoe is je wenjen? Oh, heerlijk rustig. Geen stress en wij hoeven dus verder nergens aan te passen, want we hebben alle ruimte. En we kennen ook nog wel even buurten. Ja, wij wonen hier nu een 33 jaar, dus we hebben een beetje meer te maken van Foutgem. Toen we er nog net een buurtvereniging en die is toen spontaan al oprichten. Het had om het leven wij in Foutgem verder niks uitmaken, want we zijn toch altijd al maar best zonder vereniging. Ik al. Ja, wat doet die buurtvereniging dan voor het dorp? Ja, de sociale contacten wat onderhouden. Een beetje de onkleding van het dorp wat in de gaten houden. Als er is wat vernaaid wordt of ongepast wordt, een beetje meer green. 30 jaar in doen we het wat keerder dan dat het nou is. En gelukkig de hele wereld gaat over biodiversiteit. En daar zijn wij al 20 jaar mee bezig. En hoe vinden jou het je wijn? Ik vind het super gezellig hier in het dorp. En alles mooi makkelijk, zoals Herman al zei. En als er iemand wat had, een probleem had, dan ben we voor elkaar. En een hele gezellige buurtvereniging. Ik ben zowat al hier lid van de buurtvereniging. Dus 25 inwoners ongeveer. Dus dan hebben we een hele gezellige gemeenschap. Burendag wordt altijd vierd. In eind september. Dan werk ik al in Mijlker, het kerken helemaal skeermeidje van binnen en van buiten. Het hele dorp netjes meidje. Nou, zo komen we met z'n allen wel mooi door de tijd heen. En hoe is dat nou dan in deze tijd? Corona-tijd is toch al wat door. Ja, we moeten dus draaien wat aanhouden, maar verder hebben we daar hier weinig problemen mee. We zijn hier nu dus 30 jaar met de vogelwacht bezig. We zijn begonnen met 10 hokjes. Maar die hokjes van de vogelwacht die kunnen we nog wel schrappen, want alle mensen hebben al wel 4 of 5 hokjes om huis en heer. Dus we hebben geen leegstand in huizen, maar wel leegstand in vogelhokjes. Nou, ik haal je de vlagen weer in, want we zijn onder het eindkamp van deze aflevering in Foutgem. We zijn er wel achterkomen dat het een hechte gemeenschap is hier. Nou, volgende keer zijn we weer ergens anders natuurlijk, dus ik zou zeggen tot nog een keer.